Samenwerken in het Caribisch gebied is essentieel voor het bereiken van duurzame doelen. Jaarlijks wordt het Caribisch Zakenforum gehouden als ondersteuning van dit doel. Dit jaar vindt de 16e editie plaats en onze nieuwsdienst brengt u het volgende verslag. Het is de eerste dag van het Caribisch Zakenforum. We staan momenteel in Torarica, waar je dus verschillende speeches gaat hebben en tegelijkertijd ook de opening van de beurs. Ik ben Aranza Swedo en samen met cameraman Rivelino Chuntaksen brengen wij u dit verslag. De Associatie van Caribische Staten, ACS, is een organisatie die samenwerking bevordert in handel, transport, toerisme, natuurrampen en behoud van de Caribische Zee. Het thema van dit jaar is duurzame groei bevorderen door middel van verbeterde productie en verbeterde connectiviteit. President Chandrika Persat Santokhi vindt het belangrijk dat overheden en organisaties samenwerken om doelen te bereiken. Het thema is toepasselijk voor Suriname, gezien toenemende export en aantrekking van investeerders de belangrijkste focus is van de regering. Many countries in the Greater Caribbean have similar conditions, making it essential to collectively explore opportunities and jointly work towards reaching greater heights. Only by cooperating can we unlock the region's potential. I also want to mention our special bonds because of our shared cultural history, which gives us a greater Caribbean identity. Keynote spreker Warsha Sarju, directeur van Rudisa Group of Companies, ging in op de cruciale rol die de regionale ontwikkelingsinstellingen spelen bij het coördineren van inspanningen, het delen van middelen en implementeren van beleid dat duurzame economische groei in het Caribisch gebied ondersteunt. Het regionale bedrijfsklimaat wordt daardoor verbeterd. Volgens Sarju moet gekeken worden naar prioriteitsacties voor vergemakkelijkingen van interregionale handel in bedrijven. While the Caribbean is home to several major ports and harbors, congestion, outdated facilities and limited investment in port infrastructure pose significant challenges. Inefficient port operations lead to delays in cargo handling, increased shipping costs and reduced competitiveness in global trade. Moreover, inadequate port facilities hinder the region's ability to capitalize on a strategic geographic position as a gateway between North and South America. One of the longstanding challenges faced by the Caribbean region is the limited number of shipping routes and the availability of cargo ships. Due to factors such as geographical constraints, small market size, and insufficient demand for certain goods, many international companies operate on a limited number of routes serving the Caribbean. Het staatshoofd opende de beurs officieel, gevolgd door een bezoek aan de verschillende standhouders.